Maar? Zij. Jij durft niet. Nee. Scheid. Ja, scheid. Ik wil scheid wat bovenin zit. Ja! Goed zo, geen merk nog. Goed zo. We zijn niet de enige. Nee. Ja, wel maar. Ja, je moet gaan zitten zodra je denkt dat je evenwicht verliest. Moet je gaan zitten en dan aanpakken en dan weer gaan staan. Dan wil die meneer filmen, jongens. Hij heeft zelf een foto van mij gemaakt. Nee, ik ga niet rennen. Als ik hem hier heb opgeslagen, ik ben boos. Dan gaat hij nog een keer naar boven. Ja, ik blijf bezig. Ik zit gewoon op mijn huis. Ja, we gaan al die films aan elkaar plakken, allemaal op YouTube. Ik zeg gewoon, kijk, dit is de lekkerste. Ja, of niet? Welke optie van jezelf? Gaat hij op huis? Lekker maar. Dat zijn we wel doen. We kunnen net zo goed voor de camera zeggen. Ja, joh. Ze vindt Zijn hem jullie leuk. lesbisch? Nee. Jasper is een lekker ding. Ja. Oh, die Hij staat daar. Kijk, daar ook nog van, hè? Zij is echt zo blij. Maar dan jij uit je bed. Kom, ga. Oh nee, ik ben erg. Ze vindt je leuk. Jan, knip het eruit. Uit. Ik heb het al gezegd tegen ze hoor. Tegen hem. Oh, dat heb je gezegd over mij. Dat zie je leuk, dat jij hem leuk vindt. Dat heb ik niet gezegd. Ook niet. Nee, dat heeft hij niet gezegd. Maar dat heb ik wel gezegd. Jan, stop met filmen. Alsjeblieft. Het is niet leuk. Kom maar door, dat vind ik wel leuk. Dan moet je mond houden, kom je op zoek hoor. Zit iedere avond te kijken vanaf nu joh. Kutzooi. Hij mag wel uit hoor. Hij is al uit. Oh, dat is gelijk. Ja, zeg je altijd wel. Ondertussen film je stiekem door. Nee, helemaal niet joh. Komt op huis. Zeker. En die komt niet erbij. Nee, hij staat uit. Iedereen Hij horen. uit. Of iedereen weet wie dat is. Oh, kutzooi. Dat scheelt weer. Ik mail je het filmpje wel. Goed, zeg niet maar. Oh, dan sta ik al te filmen. En als we daaruit zijn, Heb jij hier zin om naar mij te komen? Nou, dan blijven we hier zitten. Ja, dan blijven we hier zitten. dan laat je jou zien. Wie weet zit hij aan het filmpje nou nog wel. Wij zetten er wel eens gewoon. Dit slecht hoor. Wacht Wat denk je zo? nog eentje. Dan zie je hoe Justin er ook bij. Hij moet er ook bij. Hij moet er nu bij. En we achteraan je rijden. Dan komen ze mezelf wel bij mij op de weg. Ja.
Die zijn helemaal prachtig. Oh, dit is ook leuk. Kijk, Kom dansen met me. Kom dansen met me. ik Je weet dat dit wat geweld, hè? Nou, dat is wel... Zo! Dat is ik trouwens. Gezellig. Ik heb nog maar leuke foto's voor hem, maar ik heb ook nog goed het water in flikken vanmorgen. I would call you up every Sunday night and then we'll stay out till the light of the sun. Here we go again. And though time goes by, I will always be in a club with you in 1973. Singing, here we go again. I was so Je weet ik. I guess it's over. My memory plays out too